toen hebben we een eerste pilot gedraaid met een familie-expeditie, zoals we het hebben genoemd. Waarin we met gezinnen samen een programma draaien van 5 schooldagen. En daar hebben we een specialist in opvoedkunde voor hoogbegaafde kinderen. En 3 specialisten op het begeleiden van kinderen hebben we in ons team zitten. En daarin verzorgen we een hele week voor gezinnen. Waarbij we de schooltijden van Bonaire aanhouden. En waarin we gezinnen hebben, zowel van Bonaire als van Nederland. Waarin we vooral ook de uitwisseling en de peerscontacten zoeken. Op het moment dat je heel erg gek bent van voetbal, vind je het leuk om met andere kinderen die gek zijn op voetbal te spelen en te praten. Nou, dat geldt ook bij begaafde kinderen. Het zijn vaak kinderen die heel snel kunnen denken, die heel veel verbanden leggen. Maar die vaak ook heel gevoelig zijn. Gevoelig voor bijvoorbeeld het nodig hebben om te bewegen. Het nodig hebben om veel prikkels te hebben. En daarmee voelen ze zich vaak bij ontwikkelingsgelijken lekkerder dan in een homogene groep. Het enige wat we eigenlijk kunnen meten is het intelligentiequotient, dus het IQ van mensen. En dan heb je het over mensen met een IQ van rond de 130 en hoger op een intelligentietest. Maar wat we in de praktijk merken is dat er nog veel meer te maken heeft met hoogbegaafdheid dan alleen het IQ. Het gaat ook om een stukje persoonlijkheid, het snel kunnen redeneren, het veel associëren. En er is een vooroordeel dat alle hoogbegaafden heel goed scoren op school. En dat gebeurt ook lang niet altijd. Ja, er zijn een aantal mogelijkheden. We hebben natuurlijk de website waarop de informatie is na te lezen voor gezinnen en voor ouders. Wat ook mogelijk is contact opnemen met de intern begeleiders van de scholen. Zij zijn ook op de hoogte van ons aanbod. En wij hebben ook contact met hen, omdat we naast het familieprogramma ook een aantal workshops geven voor leerkrachten die met deze kinderen werken. En ook een ouderochtend organiseren. Dus familieexpeditie.nl. Ja, voor een gezin voor deelname van 1 ouder met een kind is de eigen bijdrage van Bonaireaanse gezinnen $360. En komt er dan nog een ouder bij of nog een kind bij, dan komt daar $40 natuurlijk extra bij. Het handigste is om een mailtje te sturen via het e-mailadres info@familieexpeditie.nl of aanmelden via de website. Ook op de website kun je op allerlei plekken staat een grote button aanmelden. Dus dan nemen wij ook vervolgens weer contact op. Zo snel mogelijk, want wij willen natuurlijk graag op tijd de groepen kunnen samenstellen. Want in dat programma werken we met leeftijdsgroepen, dan wel ontwikkelingsgroepen. En we werken vooral met de kinderen van groep 3 tot en met groep 8. En hoe sneller we de groepen helder hebben, hoe sneller we de voorbereidingen helemaal af kunnen maken. We hebben vorig jaar met 12 gezinnen gewerkt. Ja, best groot. Okay. En de afgelopen jaren eigenlijk altijd zo rond de 12 gezinnen. Ja. Op het moment dat jullie het gevoel hebben dat je kind mogelijk hoogbegaafd is, er is geen echte test voor nodig. Maar op het moment dat je dat gevoel hebt, neem alsjeblieft contact met ons op. Of neem contact op met de intern begeleider van jouw school. Om te kijken of dit programma een bijdrage kan leveren aan de ondersteuning van jouw kind. En vooral om bijdrage kan leveren aan de ontwikkeling van jouw kind. En jouzelf als ouder.